Een grote bron van de medie in Moentsiel. Een ikkerbouwbedrijf is daarbij volslijn aanbrand. Het vuur is begonnen in een loods, waarschijnlijk door blikseminslag. Omdat de wien ongunstig weer, kon de brandwacht een tweede loods en het wenhuis net behouden. Het gaat om een bedrijf waar aardappelen worden verwerkt en opgeslagen. Er was geen vee, de mensen hebben vroegtijdig de woning kunnen verlaten. Dus ook geen persoonlijk letsel, maar je kunt zich voorstellen dat het drama voor deze mensen echt enorm is. Bij Bosma Logistiek op het Jarreveen weer van de Mediac bronnen. Bij het bedrijf werden onder andere chemische stoffen verwerken. De automatische bronmelder ging aan en daardoor waard de skomblusinstallatie in werking zetten. Het vuur ontstie in een tonnen met poetsdoeken. Rijn en tongerbuien zorgen betiden voor mooie loften, maar ook voor flinke wateroorlijst in de provincie. Door een hoosbui in Schuisterveen kwamen stritten blank te staan. Jonke de oorlijst zorgen dat ik voor watervertier. De kelder van het stadhuis in Huis is vannacht onder water rond, maar daarin het gemeentelijk archief. En dat hier nou even niet met water krijgen, maar maar een lek. Ze zie je morgen verder naar de oorzaak. Zodat het nou lijkt, is er geen grote skeer. De kelder wordt maar luchtkanon droog maken. We houden het steeds in de gaten, want het wil weer stijgen. Dus dat kan op een gegeven moment weer verzorgen dat de kelder weer inkomt. Dat houden we steeds in de gaten. En daar hebben we een pomp voor en die pompt het dan weer leeg.